Fertiliteitskliniek Nijbarrehoes in Wolvengeer krijgt het heel die drokker. Alle jaren komen 300 vrouwen die het moeilijk zwanger willen kennen naar het centrum van vruchtbrennis. Nijbarrehoes bestaat nog 4 en is het enigste commerciële fertiliteitscentrum in Noord-Nederland. En ze vernemen dat er bot verlet van is. Patiënten die jaren in de zwaar in het ziekenhuis hebben, die naar huis daar komen. En wij zeggen van beste mensen, comfort dagelijks naar huis daar. Je wat het betreft hier op het goede adres, het is natuurlijk een beetje reclame, maar zo zeggen wij dat wel. En begin net te laat. Dus nee, precies, want hoe ouder, hoe minder dat de kans is. Ja, leeftijd, dat speelt absoluut een rol. Zodra je wat op oudere leeftijd komen, dan de kansen worden toch wel iets. De ouderen die Nijbarrehoes vooral zaken met landen als Duitsland en Denemarken. Maar zonder de ouderen heeft de kliniek zelfs een spermadonorenbank. En dat heeft zijn voordeel. We hebben op dit moment een eigen donorbank. Daar werven wij donoren. Daar kunnen we, het goed is, van de week of nijweek, kunnen we de eerste donoren daarvan gebruiken. Het donormateriaal wat we daarvan gebruiken, dat is eigenlijk screenen donoren, die worden goed counseld. En alle donoren zijn hier bekend. Dus we werken net met anonieme donoren, zodat de band in de toekomst ook niet weten wat hun donor komt. Ik ben in Wolvengeer dwaande om een vergunning te krijgen voor IVF-behandelingen. Het bedrijf heeft nog een vestiging in het zuiden van het land.